Geïnteresseerd bent dat mijn leven kan veranderen. Wat ik ben nou steek staan. En net de man is, beklei ons eie nasie. Skiet ons eie kalles, buiten die ou. Maar hulle nie gevangen. Ik zoek maar net mens, en een man drap pijn. Mijne raak nooit op veel, nooit zal ik ooit win. Messiaal versave, straat gelaat. En om mijn ways for things. Ik het al baie gezien op val, so ik blijf weer die huis. Ik sê ek is bang, omdat ik messiaal probeer skyp. Was net messiaal wat ik getuig, is baie wat staaf. In the ghetto, ons maak ons eie way. Hulle praat my naam slig, but I gotta do better in Parijs.